Boeten is het heel koud. Het vriest en er luidt alle je snieën. Marten de Moes verneemt er net zo volle van. Hij luidt diep onder de warme dekkers. Het snuitje is haast net meer te zien. Hoe laat zou het wezen? Oh, het is al 8 uur. Dan moet ik eraan. Nog even. Het luidt zo lekker in mijn warm bedje. Marten kan de hele dag net op bed blijven zelfs. Na een paar minuten gaat het eruit. Dat valt niet. Oh, god. Gauw de kleer maar om. Dan eet het moeske een stukje cheese en rent naar boeten toe. Joet, geen warme zinnen. Alleen maar wolken en sneeuw. Ja, Kees, wat is het koud. Ik bevries haast. Hoe koud zou het wel niet wezen? Vast voor 100 graden onder nul. Onder morgen hing het een thermometer. Daar kan Marten op zien hoe koud het is. De thermometer staat net op 100 jaar. Zijn volle streepjes staan er net eens op. Marten zucht naar de streepjes en begint te tellen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ka! Ik tel 10 streepjes onder nul. Dat is koud, sis. Dat viel ik om mijn stutje. En om mijn eeren. Marten draaft maar wat op en tel om warm te worden. Ineen schudt er wat aan het daksgoot hangen. Lange pielken van ijs. Hele lange en kwatte dikke. Ze hingen krees in de regen. Hoezo is een ijspielk vielen? Marten steekt zijn pootje uit en pakt een pielk vast. Oei, dat ding is ijskoud. Mijn pootje vriest er haast om vast. Hier, mijn pootje is warm en die pielk is koud. Zo, hij taait al. Een eindje verderop stekt een bulte zongen boppen de groen uit. De sneeuw had de bulte haast bedobben. Hé, de bulte beweegt. De sneeuw werd aan de kant schoot en een zwarte kop komt boppen de groen uit. Marten had niet in de gaten. Die steekt nog maar de ijspielk in het poortje. Lekker waar, net Marten. Hey, Dan liet me eens krikken mellen. Nou, ik vind heel dan niet lekker waar. Mijn eeren en mijn stutje vries eraan. Ik ben haast een ijspielk. Eigen schuld, Marten. Dan mag maar waren mijn klein van. Die tinnerfotjes helpen het zijn geld. Zo, ik ga een bondje doen. Tinnen fotjes? Marten bezucht zijn jas. Een kreze jas, dat wel. Maar wel wat tin. Melle had gelijk. Dus de kleren binnen net geschikt voor de winter. Boe, wat binnen zijn pootjes koud. Het moeske slacht de pootjes heen en weer om warm te worden. Maar het helpt niet. Hoe komt er nou een warme kleren? Ja, kom maar mee, Marten. In mijn winkeltje is van alles te koop. Daar zal grevel wat voor die bij worden. Heel diep onder de groen had Melle een klein winkeltje. Ze klimmen langs een lederke naar onder een tak. Het is wat zuster Melle hier, hè? Maar Melle had overal kersen aan. Dat is gezellig en ook nog lekker warm. Marten zucht omheen. Tjonge, wat had die Melle mal een goede keep. Lezers, wanten, eerwarmers, jassen, moetsen en nog volle meer. Nou, dat is even zien. Wij eens even mee beginnen.